Pak een deuntje, hè? Er is geen speelgoed dat dat kan weerstaan. Moet je kijken, ze zijn helemaal in trance. Dat is de schurk achter de geheime deun. Meneer Kippenvel zelf. Beter bekend als de speelgoeddief. Iedereen en overal stal die boef speelgoed. Was in rep en roer. Ja, de speelgoeddief verpestte kerst bijna voor iedereen. En als het lievelingsrendier van kerst dat er niet geweest was, wie weet wat er dan? Je dacht toch niet dat Rudolfs verhaal die mistige kerstavond eindigde, hè? Zoals wij op de Noordpool zeggen, dat was slechts het topje van de ijsberg. Ik moet me nog even voorstellen. Ik ben Scoop T. Sneeuwman, topjournalist van de Kerststad Chronieken, de beste krant van de Noordpool. De enige krant van de Noordpool. Jawel, ik heb een neus voor nieuws. Prachtig mooi, toch? Scoort ook goed bij barbecues. Maar natuurlijk is er geen neus zoals die van Rudolf. In feite was ik die als eerste wist hoe Rudolf en zijn vrienden die lelijke speelgoeddief ontmaskerden en daardoor het kerstfeest redden. En dat is nog niet zo lang geleden. Het begon allemaal tijdens de kerstoptocht. En van je ene, van je tweeën, van je drieën. Can you Dasher and Dancer and Prancer and Vixen? Comet and Cupid and Donner and Blitzen. En ken je ook wel het beroemdste rendier van stijl? Rudolf, dat lieve rendier, heeft een hele... Rudolf, het rendier met de rode neus en het eiland van het mislukte speelgoed. Heeft net een lampje huis, dus alle andere dieren lachen hem uit om zijn neus. Hij mag niet met ze spelen en ook niet met hem voor de slee. Op kerstavond kwam opeens de kerstman bij hem aan en vroeg toen of Rudolf met zijn neus voor in de rij wou staan. De rendieren zongen samen op de avond van de mis. Rudolf met zijn rood neusje, die maakt nu geschiedenis. Yeah.
Rudolf, wil jij de eer waarnemen? Met genoegen, Kerstman. Geloof me, de zaal zat vol gezellig babbelende elfen en feestende rendieren. Wat een avond! Hij zit in de kerststad, Sneeuwbal. Eerste kasteel links. Trouwens, het enige kasteel links. Wat dacht je van een vliegles morgen, Clarice? Echt waar? Ik bedoel, heb je het niet te druk met beroemd zijn dan? Je wilt je buffet toch halen? Je bent echt populair, Rudolf. Populair? Wat heet zeg? Hij is het beroemdste rendier ooit.
beroemd. Hij is een legende. Attentie graag. Een toast op onze trouwe boezemvriend Rudolf. Op Rudolf! Rudolf! Oh, Rudolf! Op Rudolf! Op Rudolf! Op Rudolf! Ik zeg maar één ding, vriend. Kunstgebied. Speech, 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 Rudolf, zeg eens wat! Je kunt het best! Speech, speech, kom ja! Speech, speech! Gossie, bedankt. Beroemd zijn is gaaf en zo, maar weten jullie, ik heb niks gedaan wat zo bijzonder is. Nog bescheiden ook. Alles wat ik wilde was... Laat je neus gloeien. Hetzelfde zijn als iedereen. Kom op, kerel. Doe dat truc met de discobaal, goed? Ja? Net een circusartiest. Hermie de Elf, tandarts. Tot je dienst, ja? Koning Moonracer heeft koninklijke tandpijn. Gaat u mee naar het eiland van mislukt speelgoed? Tuurlijk. Assistent nodig, Hermie? Wat een vriend! En nu, Hermie? Aanschouw het wonder van de tandmobiel. Mijn verplaatsbare amfibie-tandartspraktijk. Wauw! Wauw! En zo reisden onze vrienden naar het eiland van mislukt speelgoed om een huisbezoek te brengen aan de leidende koning Moonracer. Je staart, hoor. Sorry, ik stond me alleen af te vragen. Waarom ik mislukt ben? De harde waarheid. Ik heb hoogtevrees. Strak is of niet? Eigenlijk waren Rudolf en ik dat vroeger ook, hoor. Dat meen je niet. Maar ik ben nog steeds een mislukkeling. Maar je bent een beroemdheid. Ja, en? Ik zou alles doen voor een normale neus. Arme jongen. En tragisch. Hou je kin omhoog en je schouders recht en kijk een beetje trots. Al ben je heel misschien een beetje anders, je bent toch wie je bent. Hou je neus omhoog en je oren hoog en geniet van wat je ziet. Al ben je dan een heel klein beetje grappig, je hebt altijd nog mij. Wij zijn een heel klein beetje, echt een heel klein beetje... We steken uit boven de rest. Goh, maar ik snap het niet. Hij niet meer aan denken, ja. Ook niet voor even, maar... Het is een beetje delicaat, het gaat wel goed. Of weer mis. Hou je met een grote steun voor mij. Oh! Hou je kin omhoog en je schouders recht en kijk een beetje trots. Al zijn we dan wel wat zullig, al zijn we dan wel weer wat knullig. Al zijn we dan ook wel weer wat grappig, grappig, knullig, zullig. Wij zijn goed. Hey, ik ben niet zomaar een tandenself. Dit monumentenelf. Gelukkig met z'n twee. Ook als ik een foutje maak. Ook een dip haal ik je uit. Je bent de coolste van de cool. Want een elf kan alles doen. En dat is waar. Nou en hoor, kijk wat we samen doen hoor. Oh! Oh! Hou je ogen recht, neem een diepe haal. En hou je hoofd omhoog. Onthoud dat je altijd blijft lachen. Want ik ben je personal buddy. Wij zijn echt uitzonderlijk grappig. Ja, knullig. Zullig. Ja, knullig. We zijn heel erg goed. Ik heb nooit iets knulligs gezegd over je neus, toch? Zoals ik nooit iets knulligs heb gezegd toen jij tandarts wilde worden, hè? Dat bedoel ik. Wat maakt het uit wat anderen vinden?
We zijn wie we zijn, toch? Wel, ja, ik denk het. Hè? We zijn er! Het eiland van mislukt speelgoed. Kom maar tevoorschijn, we hebben bezoek. Een muis zegt miauw en een kat zegt woef. En de vlieger is bang, want hij heeft ook de vrees. Wees niet bang van al dat lawaai. Op het eiland van stuk speelgoed. Oh, op het eiland van stuk speelgoed. Goed. En de clown in de doos is ook niet echt. En de mouw die je ziet is ook niet echt. Wees niet bang van wat je hier ziet. Op het eiland van stuk speelgoed. Oh, op het eiland van stuk speelgoed. Goed, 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 goed. Het lijkt wel of iedereen streeft naar perfectie. Niemand wil anders zijn of afgewezen worden. Houdt er iemand van mij? Ja hoor. Ik het toch? Kijk deze verder, kijk, dat ziet niet goed. Een duizelige ton is radeloos. En ook niemand die mist de boot. Op het eiland van stuk speelgoed. Oh, het eiland van stuk speelgoed. Goed, goed, goed. Hier op het eiland van stuk speelgoed. Goed, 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 goed. Er is een wicht zonder staan en als je schudt. En luistert naar zijn buik kon je bijna niets. Niet een kwartje, dat maakt geluid. Op het eiland van stuk speelgoed. Nergens zie je zulke rare dingen. Want mislukt speelgoed zit je op vol surprises die er bestaan. Er is een trein die rails niet hebben kan. Een boemerang die komt niet terug. Een ratel zonder geluid. Op het eiland van stuk speelgoed. Oh, het eiland van stuk speelgoed. Oh, het eiland van stuk speelgoed. Goed, goed, goed. Hier op het eiland van stuk speelgoed. Goed, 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 goed. Leuk jullie te ontmoeten. Oh, ik wou dat er niet zoveel van jou waren. Hallo. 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 Oh, niemand thuis. Ik hak zichzelf altijd op. Ik ben Brigitte Spaarvaker. Ik ben mislukt omdat ze me geen slot gaven. Hoor je het? Niks dus. Ik ben helemaal leeg hoor. Ik wil geld. Jij vindt dat jij een probleem hebt. Ik ben de boemerang die niet terugkomt. Ja! Graag eens, hè? Zijne majesteit, koning Moonracer. De pijn, de pijn. Hierheen, uw majesteit. Goed, laten we eens naar die parelwitte tanden kijken. Tut, tut, tut. Wees maar niet bang, uw hoogheid. Ik weet wat ik doe, hoor. Bijt open graag. Beider. Beider. Oh jee. Pijnlijk? Ja. Dit? Oh. En deze? Was dat een ja of een nee? Toe, zeg niet dat je een kies moet boren. Ik moet uw kies boren. Ik zei je toch dat niet te zeggen. Geen zorgen, sire. Het doet echt geen pijn. Waarom niet? Je moet goed oppassen met die speelgoeddief op pad. Roep me wanneer er iets verdachts gebeurt, jongens. Ja.
Zodra de kerstman en zijn elfen en rendieren heel vast in slaap waren, gebeurde het. Het ondenkbare. Zo te zien gaat het stormen. Zullen we teruggaan? Maar dan mis ik wel mijn afspraak met Clarice. Je bent behoorlijk hoot op de botel van haar, hè? Wie zegt dat? Iedereen in Kerststad weet het. Echt waar? Heb je het haar dan nog niet verteld? Nou, niet met zoveel woorden. Zover ik weet zijn het er maar vier. Oh, ik wou wel, Hermie, maar ik sloeg dicht. Ik snap wat je bedoelt. Ik weet nog dat ik afstudeerde van de Elfacademie voor Tandartsen. De tandenvee? En haar tanden zijn perfect. Uh-oh. En jawel. De Noordpool werd een vrede ijskoude furie. Oh ja, het was een soort storm die schepen opslokte. En Rudolf en Hermie zaten er met z'n tweeën middenin. Welkom in Schipbreukeling Kreek. Verboden toegang. Schatje? Halt! Wat? Wie is daar? Geen speelgoed? Weg hier, overtreders! Maar ons schip is stuk. We zoeken alleen maar een warme, droge plek. Oh, vooruit dan. Volg me. Thank you.
koning in. Camilla, bepaalt jullie lot. Lot? Hagerwaaienstijd, de slanke en betoverende koningin Camilla. Hallo, schatjes. Hoi. Hallo daar. Genoeg geschertst. Wat doen jullie op Schipbreukelingkreek? Huh? Nou, we leden schipbreuk en... Leugens, leugens, leugens. Dat Camilla heel erg knap en mooi is, betekent niet dat ze een dom wicht is, schatje. Jullie komen Camilla's prachtige speelgoed stelen. Stelen? Waarom... Stilte! Voordat ik jullie meteen van het eiland laat gooien. Wacht! Gooi ze voor 300 jaar in de kerk. Ah, ja. Maar hij is een tandarts. En hij is een geliefd kerstsymbool. Pak ze maar nu! Ik weet ermee om te gaan ook. En laat los! Kijk, zijn neus gaat helemaal gloeien. Oh, dat is Rudolf met een rode neus. Oh, ja, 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 ja. Rudy, schatje. Jij ziet er ook geweldig uit. Sorry voor dat gedoe, schatje. Ik dacht dat je de speelgoeddief was. Wij? De speelgoeddief? Maar... We laten het rusten, Caribou. Het is niet attractief. Welkom in mijn fantastische kasteel, schatjes. Als speelgoed oud of stuk is en daarom weggegooid zou worden... dan brengt Camilla ze naar Schipbreukelingkreek voor rust, ontspanning en verjonging. Kom, schatjes. Ik leid jullie even rond. Ja? Oh, schat, breng me je speelgoedjes, stukgoedjes, speeltjes die heel willen zijn. Hey, boys, breng me je speeltjes. Hey, boys, breng ze naar mij. Hey, boys, dit wordt weer lachen. In mijn werkplaats maak ik ze nieuw. Hey, boys, breng me je zieken. Dr. C is in the house. Ik ben de beste genezer, kom maar hier of blijf maar thuis. Alles hier is supermooi. Heel verschrikkelijk supermooi. Iedereen en alles hier is supermooi. Zo supermooi, ik maak ze supermooi. Een beetje plastic hier, een beetje stoppen daar, wat absoluut nodig. Donblond haar, een lief van de neus, een nieuwe broek erbij. En ik sta voor de klus gehad, come on. Hey boys, ben je geschrokken? Kom maar hier, ik maak het goed. Mijn lijm is heel betrouwbaar als je hier blijft voor één dag. Beetje lakken hier, een beetje lappen daar. Een beetje knip, knip, knipjes in je haar. Een beetje goede verf, een man die houdt hiervan. En ik bereid je helemaal klaar, is er boe boe op je tjoe. Party. Tel maar mee op 1, 2, 3. Ik ben de medische smartie. Ik maak je net zo mooi als mij. Ik maak je supermooi, net als ik. Yeah. Wauw, u heeft hier een heel erg leuk bedrijf, uw majesteit. Het is prachtig. Het enige probleem is wat te doen met al het speelgoed dat Camilla zo fantastisch betoverend gemaakt heeft. Misschien vindt de kerstman wel een huis voor ze. Net zoals hij doet voor koning Moonracer. Jij doet iets voor mij, ik doe iets voor jullie.
Wat is jullie liefste wens, schatje? Nou, hij wil een normale neus. En hij wil een date met de tandenvee. De neus lukt Camilla wel. U bedoelt, dan krijg ik een normale neus? Wat dacht jij dan, snoetebol? Niemand weet meer van neuzen dan koningin Camilla. Ervoor. Erna. Fantastisch, toch? Oh, van zo'n neus heb ik altijd gedroomd. Maar natuurlijk, schatje. Je zegt het maar en het is zo gebeurd. Bliksemsnel. Ja! Breng de karibou naar operatiekamer nummer 2. Als je het laat doen, is het wel voor altijd. Je neus zal nooit meer kunnen gloeien. Ik heb mijn hele leven op zo'n kans gewacht, Hermie. Maar als er weer een mistige kerstavond is... Heeft de kerstman geen koplampen, schatje? En als Clarice je nieuwe neus niks vindt? Oh, ik wil er nog even over nadenken, denk ik. Neem maar alle tijd voor, snoetebol. Rudolf beloofde alles over schipbreukeling Kreek aan de kerstman te vertellen. En de volgende morgen repareerde Camilla's volk de tandmobiel tot die er weer als nieuw uitzag. Maar op de terugreis naar Kerststad moest Rudolf er steeds aan denken hoe een nieuwe, minder gloeiende neus zijn leven zou veranderen. En wat dacht je wat? Hij was precies op tijd thuis voor zijn afspraak met Clarice. Denk eraan. Snelheid maken en... Dan tegen de wind in. Op je plaats, af. Slomen. De zon scheen in mijn ogen. Lach niet, Slomen. Nog een keertje? Na zo'n warming-up? Waarom niet? Kom op! Buffet. Kom op, Clarice. Heb nou een beetje vertrouwen. Ik wou zo graag indruk op je maken. Indruk maken? Ik ben zo gewoontjes en jij zo beroemd. Na mijn neuscorrectie zal ik niet meer zo beroemd zijn. Dan ben ik normaal, net als iedereen. Maar Rudolf... En dan hoor ik er ook bij en dan worden we gelukkig. Ik hou van je neus. Ik hou van alles aan jou. Oh ja? Mm-hmm. En, nou, jij weet wat ik voel. Ja, toch? Oh ja? Ik bedoel, iedereen in Kerststad weet het. Het is zo duidelijk. Zeg het me toch maar. Nou... Echt waar? Hij houdt van me! Hij houdt van me! Rudolf met zijn rode neus houdt van me! Is er iets mis, Comet? Mis? Wat heet? Al het speelgoed is gestolen. Oh, ik had het speelgoed zelf moeten bewaken. O, vader, je hoeft jezelf niets te verwijten. Maar hij heeft al het speelgoed meegenomen. Zelfs het speelgoed wat hen bewaakte.
dan maken we toch nieuw speelgoed. Heel jouw werk overdoen in 3 dagen? Dat redden we nooit, joh. Ik ben bang dat het dit jaar een kerstmis zonder speelgoed wordt. Alleen als we opgeven. Rudolf heeft een plan, ja, ja. Wat is het plan, Rudolf? Nou, we pakken de speelgoeddief op en halen het speelgoed terug voordat het kerstmis is. Alle kerstballen. Hoe krijg je nou zo'n slimme schurk te pakken? Nou, dat zeg je me wat, zeg. Iemand moet toch iets gezien hebben gisteravond? Ja, ik. Wat heb je gezien, Henk? Ik was heel hard aan het lezen en ik zag nou leek op een enorme vliegende bal en ik dacht dat ik het me verbeelde. Dat was een zeppelin, Henk. Oh, botsende ijsbergen. Zo heeft hij ons speelgoed gestolen. Vader, we gaan op zoek naar sporen. Naar de plaats van de misdaad. Jij alweer! Eigenlijk ben ik nu tandarts, hoor. Tandarts, kraldarts, egoïst die je bent. Door jou kwam ik een elf tekort. Wees nou maar aardig. Vandaag of morgen heb je een tandarts nodig en ik ben de enige hier. Jij komt niet aan mijn tanden, al had je het graag. Jij, tandmaniak. Ik heb hier iets. Ach, dat is maar veel zo. Het is wel vulsel, maar dit gebruiken we hier al jaren niet meer. Voetafdrukken. Heel eigenaardig. En dus stuurde de kerstman alle elfen, rendieren en bosbewoners op zoektocht. Hun missie? Voor kerstmis de speelgoeddief pakken. Maar wat was er weinig tijd om de klus te klaren? De pinnen markeren de plunderingen van de speelgoeddief. Hij steelt echt overal, hè? Hij is hier niet geweest. Of hier. Schipbreukelingen, kreek en het eiland van mislukt speelgoed. Mijn gesloten? Hoe kan dat? Er is geen stukje, geen flinter, geen brokje munt meer in die oude pepermuntmijn te vinden. Bumble en ik hebben hem leeggehakt. Help ons dan de speelgoeddief te vangen. Er is geen speelgoed voor kerstmis, tenzij we hem vinden. Waar wachten we op? Wahoo! Lopen! Vooruit! Oh, nee, hè. Wat was er mis met ons oude huis? Daar waren veel te veel kinderen. Maar wij houden van kinderen. Kinderen ook van speelgoed, maar het is geen echte liefde die blijft. Luister hier, kijk meneertje. Ik woonde op het eiland van mislukt speelgoed tot de kerstman een nieuw thuis voor me vond. Dat was de mooiste dag van mijn leven. Breng me terug. Kleine Sarah heeft me nodig. Toe, meneer speelgoeddief. Ik wil ook naar huis. Speelgoed is
pas gelukkig als er een kind is dat van hun houdt. De waarheid is dat kinderen je altijd ontgroeien. En als het eenmaal zover is, hoed je dan. Ze gooien je weg of je vullig bent. Wat zeg je? Niet mijn kleine meid. Duvel in de doos. Bedenk hoe eenzaam het moet zijn als een kindje niet meer wil. Maar ik zal altijd voor je zorgen. Wacht eens even. Ik las iets over jou in de krant. Je bent geen vriend, jij bent een schurk. Je vindt me dan wel een nare boef. Want ik stil speelgoed voor de kerst. Maar luister niet naar hetgeen je hoort, naar leugens van de kinderen. Want zij zijn aardig voor je met de kerst, maar ze worden groter en gaan dan weg. Laat die je alleen en spelen niet met jou, spelen niet met jou, spelen niet met jou, jou. Maar ik ben aardig vent, ik behandel speelgoed niet zoals kinderen doen. En toch wil je niet met me mee. Maar de speelgoed die let goed op jou. En jou. En jou. En jou. En jou. Een nieuw speelgoed vol met trots en lol. Heeft het prima naar zijn zin. Maar dan opeens is die weer alleen. Dan poef. Dan ben je afgedaan. Gebroken neus, zo gaat het altijd. Een wiel dat mist. En hoe jij je voelt als je verf loslaat en je hoesten moet. Zullen zij dat ooit weten? Maar ik ben een aardige vent. Ik behandel speelgoed niet zoals kinderen doen. En toch wil je niet met me mee. Goed op jou en jou. Ik ben een reuze vreedzaam ventje met een gouden hart van binnen. Mijn modus operandi heb ik geleerd van Gandhi. De slag, speelgoed die we zien. Je bent niet meer alleen en wordt niet weggegooid. Ik zweer dat wat ik zeg is waar. Speelgoeddief zorgt heel goed voor jou. En jou. En jou. En jou. En jou. Diefstal al mijn prachtig speelgoed. Wat voelt dat onbetoverend. Sorry dat we te laat kwamen, koningin Camilla. Kop op, we pakken die schurk. En halen het speelgoed terug. Hun laatste hoop was het eiland van mislukt speelgoed. Misschien... Heel misschien maakten ze kans om de speelgoeddief op zijn eigen terrein te pakken. We denken dat de speelgoeddief hier gaat toeslaan, uwe majesteit. Maar deze keer wachten we hem op. En dan krijgt die enge vandalen toch van langs. Nee, Cornelius. We doen als u komt helemaal niks. Rudolf heeft een plan. Klopt toch, Rudolf? Mislukte melkkies. Oh, nee, hè. Ah!
bent wel een hele grote knuffel. Het spijt me, maar ik kan jou niet meenemen. Je bent, reusachtig. Tot ziens, huppelende vriend van me. Arme Bumble voelde zich als een verdwaald kind. Maar dan een heel groot kind. Maar hoewel Bumbles niet de allerslimste wezens zijn die er bestaan, als huisdier zijn Bumbles ongelooflijk trouw. De vreselijke sneeuwman wist dat zijn vrienden hem nodig hadden. Koste wat het kost. Bumble moest de zeppelin bijhouden. Natuurlijk is het een algemeen bekend feit dat Bumbles altijd zinken. Bumble heeft het niet gered. Geen zorgen, Juffie, die komt wel. Bumbles komen altijd terug. Mijn gevoel zegt dat de speelgoeddief ons naar het gestolen speelgoed zal brengen. Oh, Rudolf, moet je zien. Ze zijn in een soort trance. De fluit van de speelgoeddief werkt net zoals die van de rattenvanger van Hamelen. Geen zorgen, meneer Vlieger. We redden u wel, hoor. Niet zo hard! Intrigers! Wie zijn jullie? Vrienden van de kerstman. En hij wil zijn speelgoed terug. Geef je over, boeventuig. Je bent omsingeld. Oh ja? Jammer dat jullie niet kunnen blijven tot de kerst. Dag, dag! Ik hou het niet meer vol. Ik heb je. Wat? Die kleine, laat mij maar. Huh? Maar dit had achter je. Ha! Ik trap echt niet in die oude truc. Sorry, man. Volgens mij is vriend Yukon Cornelius er geweest. Of niet? Laat los, harige haarbal.
We verliezen hoogte. Red het mislukte speelgoed. Ai ai, kapitein. We gaan de speelgoeddief achterna. Kom op. Niet op mij! Rudolf, hij is bang voor je licht. Blijf schijnen. Passagiers, dit is Hermie, uw piloot, kapitein. Geen reden tot paniek, alles is onder controle. Op jouw achtbaanvraag nog veranderen? Het betekent, geef op. Nu! We hadden hem bijna. Oh, had ik nu maar een stuk touw. Is vlosdraad ook goed? Misschien wel, tandarts. Met was of zonder? Met was. Mint of kersen? Geef nou maar hier.
Kom mee, Yukon. Tijd voor een rendierrodeo. Je vangt me toch nooit! Roep maar niet te hard! Lieve hemel! Hahaha! Goed gedaan, allemaal! Heb je ook enig idee wat je hebt veroorzaakt? Laat eens kijken wie hij echt is. Let alsjeblieft niet op de teddybeer onder de cape. Ik ben de speelgoeddief. Vrees mij. Wah! Wah! Maar je bent een teddybeer op stelten. Is niemand bang voor mij? Toe! Oh, wat maakt het uit. Oh. Au! Au. Kijk, hij is gewond. Huh? Oh. Je bent een hoop vulling kwijt, jongen. Ik ben een hele oude teddybeer, Kerstman. En mijn naden zijn niet meer zo sterk als toen ik nieuw was. Dus het vulsel in het pakhuis was van jou. En de vreemde afdrukken waren van de stelte. Maar waarom steelt een teddybeer speelgoed? Niet stelen, Rudolf. Redden. Weet je, mijn echte naam is meneer Knuffel. Mijn verhaal begint lang, lang geleden. Ik was een beer in een mooi pakpapiertje en lag toen onder de boom. En op een kerstmorgen, toen kreeg ik een vriendje. Zijn eerste cadeau, dat was ik. We speelden samen de hele dag. En 's nachts hield hij mij goed vast. Hij las verhaaltjes en zong voor mij. Dat was een heerlijke tijd, maar niet voor lang. Steven werd ouder, de tijd vloog voorbij en had toen geen tijd meer voor mij. Ik ging van het bed naar de stoel, naar de kast en ik dacht, dit is het eind. In een doos lag ik jarenlang, totdat de vuilnisman kwam. Ik moest erin in de vuilnisbak, maar ik had toch niks gedaan. Ik schaamde me dood. Nu denk ik nog steeds aan mijn Steven. Ik mis hem elke dag. Kon ik nog maar weer met hem samen zijn, want bij hem hoor ik daar. En zo werd ik speelgoeddief om ander speelgoed te redden van de donkere kartondozen en het vreselijke lot van de vuilnishoop. Oh, arm beertje. Meneer Knuffel, ik weet dat veel kinderen hun speelgoed ontgroeien. Maar ik weet ook dat jouw Steven je nog steeds zoekt. Oh ja? Echt waar? Ik breng je graag weer naar hem terug. En ik wed dat Camilla die naden wel kan maken. Goed idee, Hermie. Zilver en goud. Goud en zilver. Jee, er zit zilver en goud in onze pepermuntmijn. Wahoo! We hebben weer werk. Woe! Woe!
Rudolf vloog meneer Knuffel naar Schipbreukeling Kreek, waar koningin Camilla zelf de reparatie uitvoerde. Gaat het alweer, schatje? Prima. Hoe zit het met jou, Karibou? Moet ik je neus nog doen? Nou... Land. Ik hou van je neus. Ik hou van alles aan jou. Hé, schijn dat lichtje niet op mij! Rudolf, hij is bang voor je licht. Blijf schijnen. Rudolf, met je neus van licht. Trek mijn slee en geef ons zee. Weet je, ik denk dat ik mijn oude neus maar hou. Ik vind hem niet altijd leuk, maar ach, we horen toch wel een beetje bij elkaar. Mijn neus en ik. Ben je boos? Als ik jou was, liet ik hem ook zo, Rudy, schatje. Jij bent betoverend, zoals je nu bent. Ja, misschien realiseerde Rudolf zich dat alles wat hij wenste al die tijd onder zijn neus lag. En toen meneer Knuffel al het speelgoed terugbracht en de elfen de slee inpakte, wist iedereen diep van binnen dat het de mooiste kerst ooit zou zijn. En wanneer weer een kerstmis zoals altijd, en een kerst zoals altijd, komt er nog een betere kerstmis? Nee hoor, niets kan beter dan vandaag. Alles die wordt mooi en gezellig, iedereen die kan zijn buikje vullen. Overal zijn lichtjes en ook kaarsen, want de kerstmis is oké. Als we met z'n allen om de grote boom heen staan, dan hangen we de slingers en de lichtjes in de boom. Dan wordt een hele kerstmis zoals altijd, een hele fijne kerst zoals altijd. Komt er nog een betere kerstmis? Nee hoor, niets kan beter dan vandaag. Als die wordt mooi en gezellig, iedereen die kan zijn buikje vullen. Overal zijn lichtjes en ook kaarsen, want de kerstmis is oké. Geef mij maar een ladder, anders kan ik er niet bij. Ik heb heel veel cadeautjes, speciaal voor jou en mij. Want een kerstmis zoals altijd, een hele fijne kerst zoals altijd. Komt er nog een betere kerstmis? Nee hoor, niets kan beter dan vandaag. Alles die wordt mooi en gezellig, iedereen die kan zijn buikje vullen. Overal zijn lichtjes en ook kaarsen, want de hij is dol op zijn kunstgebit. Stuur de rekening maar. Nee, hij kost niks. Vrolijk kerstfeest. En wat dacht je wat? Namens koningin Camilla kreeg Hermie heel speciaal bezoek. Oh, de tandenfee. Ja, ik ben Hermie de elf, tandarts. Klaar voor onze thee, stoep? Ho, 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 ho. Steven was nooit van plan je weg te gooien. Hij bewaarde je als een familie-erfstuk. Hij is nu volwassen en heeft zelf een kind. Dag van mijn leven. Heeft een hele rode neus. En als die neus gaat gloeien,
is een edelamp, ja heus. Dus alle andere dieren lachen hem maar om zijn neus. Hij mag niet met ze spelen en ook niet met hem voor de slee. Ook kerstavond kwam opeens de kerstman bij hem aan en vroeg toen of Rudolf met zijn neus voor in de rij was staan. Samen op de avond van de mist. Rudolf met zijn rood neusje, die maakt nu geschiedenis. Genoeg gekniffeld nu, ja. Mondje wijd open. Het doet echt geen pijn.